Hoe maak ik een account aan? Eerst wat je moet doen is dat jij hier naar de website komt, arabischcentrum.nl. Hierboven klik je op registreren. Krijg gewoon deze pagina. En dan ga je hier je gebruikersnaam typen. Bijvoorbeeld Ahmed 1.2. En dan hier een e-mailadres, dus Ahmed 1.2 gmail.com. Nou, hier typ je je wachtwoord. Nogmaals, je wachtwoord. En je klikt hier boven op maak een account aan. Nou, hier zie je dat je account is aangemaakt. Nou, als je dat hebt gedaan, dan vind je hierboven mijn Arabisch Centrum. En dat is jouw persoonlijke pagina. En op dit moment, je account is helemaal aangemaakt.